Stemmen als je nog geen 18 jaar oud bent. Het gaat er in de onrin naar de Tweede Kamerverkiezing meerdere keren noer. Maar leerlingen van VO Singeland in zijn huis te vinden mochten de dag voor de verkiezings echt zelfs haar een stem uitbrengen. Ik vind het wel belangrijk voor de jeugd om zich te verdiepen in partijen en ook in Nederland, zeg maar. En het is denk ik ook heel belangrijk voor onze toekomst, want als we straks 18 zijn, dan moeten we ook echt gaan stemmen. Dus ik denk dat het wel belangrijk is om ons daarin te verdiepen. Ik vind het wel leuk om te doen en ik vind het ook belangrijk als je stemt van die land, want dan kiest je hartstikke nog iets te zeggen hoe die eigen land. Voor onze toekomst, zeg maar, dus, en ik van onze band, dus dan vind ik het wel belangrijk, zeg maar, om dan, dat dan iedereen wel zijn eigen ding zegt. Het gaat om de zogenaamde scholierenverkiezingen, waar alle leerlingen zelfs kennis maken met de politieke partijen. Op een heel soort middelbare school waren daar de afgelopen weken maatschappijleerlessen om bestegen. Docente Hanneke Blom zocht meerdere voordelen in zijn verkiezing. Ik vind het ook belangrijk dat leerlingen al ervaren hoe het is om te stemmen. Omdat het ook uit onderzoek wel blijkt dat als ze daar op jonge leeftijd al mee bezig zijn, dat dat ook zijn uitwerking heeft als ze straks 18 zijn en echt naar de stembus mogen. De leerlingen zelfs binnen verdeeld of de leeftijd voor kiesgerechtigden naar 16 mat of net. Net iedereen die is nog compleet volwassen en als je dan al je wetten niet voert, als je 16 bent, dan komt het net goed, denk ik. Ik vind wel dat het van 16 maakt, omdat dan wel, zeg maar, de band, ik, mijn stemmen, zeg maar. Meer, zeg maar, ik van de jongeren en net alleen nog voor de meesten die ouderen zijn. Ik denk dat 18 wel prima is, want ik denk niet dat iedereen zich even goed verdiept nu nog. De uitkomsten van de landelijke scholierenverkiezingen volg je in de rin van de Tizi te Jong. Ik denk wel dat de politiek daarnaar moet kijken, want uiteindelijk is de jeugd de toekomst. En de politiek moet daar rekening mee houden van wat wil de jeugd, wat vinden zij belangrijk. En ik denk zeker dat ook landelijke partijen daarnaar zullen kijken. Bij de leerlingen hebben de sociale media een soort invloed. Zo lezen ze zelfs uit. Ik denk FVD, omdat het had een hele goede campagne. Het is heel veel op social media en daarom denk ik dat het de grootste partij is. Ik denk Forum van Democratie, omdat hij nu heel erg viral gaat op TikTok, wel goede standpunten heeft, echt vertelt wat mensen willen horen. Dus ik denk dat die wel een grote kans kan maken hier in de scholierenverkiezingen.